Welcome students of HAVO 5 and FAVO 6. Welcome to this video of the exam of 2025. And we're looking at question 18b. And it said, give two reasons why the Volkenbond did not achieve its goal. Dus geef twee redenen waarom de Volkenbond zijn doel niet heeft bereikt. We're going to go to chapter 2. How do we prevent starting wars or war starting? And prevenir, dat is in Dutch verhinderen of voorkomen. Ja? Of even like vermijden. We gaan naar 2.3 en om precies te zijn naar 2.3.1, de Volkenbond op pagina 24. And we see there, not all countries were a member or stayed a member. Ja, dus oorspronkelijk waren het alleen de landen aan de geallieerde kant van de Eerste Wereldoorlog. De andere landen deden pas later mee. Dus niet alle landen deden mee. Niet alle landen waren of bleven lid. 2. De Verenigde Staten deden eerst niet mee. Woodrow Wilson was heel actief voor de Volkenbond en zijn 14-puntenplan. Maar later ging hij dood en je had het congres. En het congres deed aan isolationisme. Men wilde niets meer met de wereld te maken hebben, behalve wat betreft de internationale wereldhandel. Ja, isolationisme, dat is heel belangrijk. En dan zie je dus dat Amerika zich terugtrekt uit de wereld, isolationisme, en dat Woodrow Wilson sterft. En dan het congres, het Amerikaanse parlement, takes over the real decisions again. The next president isn't that powerful, and Woodrow Wilson dies. And America is isolationistisch and retreats from the world politics again and leaves the Volkenbond alone. And then 3, so we have 2, de Verenigde Staten deden eerst niet mee. And we have 3, meaning, exactly, de Volkenbond bezat geen enkel machtsmiddel. We have that here above me. Dus de Volkenbond bezat geen enkel machtsmiddel. It had no real power. It had sanctions. It could tell to other countries, okay, you cannot do this. But the country could just choose to run away and say, goodbye, I'm leaving the Volkenbond. And then it can flee. Het kon vluchten van de sancties. Het hoefde niet te luisteren naar de sancties van de Volkenbond. It didn't have to listen to the sanctions of the League of Nations. I hope this was clear. Hope to see you soon. Ayo tekeratu tawero.